zijn nu het standbeeldenspel aan het doen. En Sophia is aan het tellen. 9, 10. En nu komt onze room tour. Ja. Yeah. Nou, hier dus de woonkamer. Goedemorgen. Het is nu, hoe heet het? Zondag. Hoi, leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe video. En vandaag ga ik naar Verviers. En dat doen we met Hilde Bosan. En ik heb er heel veel zin in. Hebben jullie er zin in? Ja. En let's go. Woehoe! I just can't. It isn't in my blood. It isn't in my blood. Yeah. Eindelijk, na 100 jaar later, nee, een paar uurtjes, zijn we aangekomen bij de camping. En nu gaan we zeg maar naar onze staakcaravan. En ja, nou, dat gaan we dus zo doen. En daarna gaan we ons klaarmaken voor de training. Ik ben nu eventjes met z'n allen in het huisje en ik zit met Marin, Joya, Ea, Sophia. En nu komt onze room tour. Yeah. Nou, hier dus de woonkamer. Nou, ik val bijna. Nou, de deur. De televisie. Mijn broodje. Nou, nu ga ik de kamer in waar ik en Joya slapen. En dat is hier. Mijn bedje. Letterlijk. Nou, hier heb ik al mijn spulletjes neergelegd. Ga ik nu naar de keuken toe. Hier is de keuken. En dan ga ik nu... Oh, ik loop tegen de muur aan. Nu ga ik naar de kamer van Ea Marin. En het is bijna hetzelfde als die van ons. En dan ga ik naar de kamer van Sophia en Ines. Maar Ines komt pas later, want die heeft nu haar interlands. En hier slapen hun. En ja, daar is de wc. Maar dat is niet zo boeiend. Dus ja, dat is het. We zijn nu het standbeeldenspel aan het doen. En Sophia is aan het tellen. 9, 10. We lopen nu naar de turn hall toe, dus ja, ik heb wel zin in de training eigenlijk. Ik hoop stiekem nog steeds dat het een nieuwe vloer is, maar ik denk dat het nog steeds een oude vloer is. Maar ja, we gaan trainen. Ik ben net klaar met de training en het ging echt super goed. Deze vloer was het best wel hard, maar ik heb wel al mijn series gesprongen, dus ik ben trots op mezelf. En de brug was super fijn, de balk was ook fijn. En de sprong had ik wel een beetje... Hoi Marvin. Hallo. Sprong had ik in het begin wel een beetje moeite mee, maar uiteindelijk is het ook gelukt. En Marvin, hoe was het? Super. Nu ga ik me... Het was lang wachten. Ja, het was heel lang wachten. Ja. Ja. We hebben het ervoor over. Nu ga ik me aankleden en dan gaan we terug. Nou, ik zit dus nu aan deze tafel. En als enige. Want, ja, want ze moeten nu dus een soort van overleg doen. Ja, een soort technisch overleg. Een met technisch juryleden overleg. En wat trainers. Heel interessant. En in het Frans. In het Frans. Dus ik snap alles. Ja. Ik ook. Ja, dus ik begrijp alles. Dus ja, wat leuk. Goedemorgen! Het is nu zaterdagochtend en ja, we hebben net een tosti gegeten door onze chef Joya. En nu gaan we eventjes afwassen en wij moeten pas om 12 uur de wedstrijd doen. Dus we gaan rond een uurtje of 11 weg, misschien later. En ja, ik heb er wel zin in. Ja, hebben jullie er zin in? Ja. Ja, alleen mijn pakje is te klein. Oh ja. Oh, nou, tot zo! Doei! We zijn nu onze pakjes aan het aantrekken en we gaan namelijk straks de wedstrijd doen en ik begin op sprong. En ik kom terug en we hebben ons pakje al aan. Ja, nou en. Waar beginnen jullie? Brug. Brug. Oké. Okay. Dus we hebben er zin in. Woe.
We zijn net terug bij de camping, want we hebben net onze wedstrijd gehad. En bij mij ging het eigenlijk een beetje slecht. Maar oké, voor de rest, het was wel gezellig. Ja, het ging echt super goed, hè? Bij mij ging het op zich wel en goed. En bij Joya ging het echt super goed. En je bent? Ja, je bent je weduwe. Maar ik ben er wel één keer gevallen op de balk. Ja, dat moet je niet zeggen, sukkel. Oké, dan gaan we naar Ea. Ea heeft heel dit seizoen geen wedstrijden gedaan, dus we zijn super trots op Ea. En ze is... negende geworden, hè? Naar voren geroepen. En ze is naar voren geroepen. En Marin... weet ik niet hoeveel, maar het ging wel goed. Met een hersenschudding. Hey, Kay. Het ging wel goed. Je hebt Nassie in de magnetron, dus die mogen jullie even richten. Ik heb Nassie in de magnetron. Ik ga mijn Nassie halen. Met een Nassie in de magnetron. Nou, ze is aan het vloggen! Ja. Oh, sorry. Hey! Nou, uiteindelijk ben ik tweede geworden en Ines is... eerste! En Ines en ik als team zijn tweede geworden en deze vier toppers zijn ik ook... ik een nieuwe. Als... nee, Joost is geen topper. Nee. Oh. En we zijn ook tweede geworden, dus we zijn echt super blij. Ja. Dus nu gaan we terug naar de camping toe. En dan douchen. Ja. Dus deze dag is wel geslaagd. Zeker. Doei. Tot morgen. Goedemorgen. Het is nu zondagochtend. Ik zie er echt niet uit met mijn ochtendhoofd. En, nee, nooit. We zijn nu rustig aan het inpakken. Rustig. En daarna gaan we terugrijden. En dit was dan alweer het einde van mijn video. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Ik vond het in ieder geval wel leuk. En dan zie ik jullie in de volgende video. Doei! Doei!